Het is dinsdag 12 november, de dag dat Tjebbe Hettinga, de in maart verstoorne Frieske dichter, postuum de Frieske Anje krijgt. En bekend maken waard dat deze drie DJ's het Glazenhoes ingaan. Giel Belen, Koen Zwijnenberg en Paul Rabbering. En dat is het tweet net verstuurd waard. Ja, goejoen en welkom weer bij Bient Miljoen onder oren Evert Fokkema. Hoe de ontwikkeling van een medicijn tegen Alzheimer. In zijn Alderijn te Hoes zocht hij alle dagen de gevolgen van die ziekte. En verder hebben we weer een reportage over het wennen op Grutte Hichten. Een flat is een heel duidelijk ding. Daar haast geen tuin, daar haast eigenlijk een hok. En maar ik net al te grut, dus het is de kerst het wat oerschen. En ik denk dat meestal me echt een stuk rest jouwt of zo. Weet je, van ik ga dit in mijn plak. 164.000 Friezen maaien morgen naar de stembus om een nieuwe gemeente te kiezen. In gewerking met het Eén Vandaag opiniepanel het Omroep Friesland een enquête houden onder 400 Friezen uit de drie gemeenten. Hoe bezorgen de inwoners van het nieuwe Ljouwert, het nieuwe Heerenveen en de nieuwe Frieske Marken, de gemeentelijke politiek? De uitkomsten van de enquête bepraat ik met bestuurskundige Rieks Ozinga van de Thorbecke Academie in Ljouwert. Welkom Ozinga. Dankjewel. Nou, we hebben een mooie panel hoorn. 400 mensen binnen ondervregen, dus het zijn goede cijfers. Laten we de eerste voort dadelijk er maar bij pakken. Ja. We vragen hoeveel de interesse er is van zowel de landelijke als de gemeentelijke politiek. Dan bij dit de uitkomsten, een keer even naar Sjen. Zullen we dat 80% zo uit? Nou, ik heb wel een soort interesse voor politiek. Wat is daar opvallend aan? Nou, in ieder geval dat soms wat cynisch wordt gedacht over de interesse van ons allemaal in de politiek. Maar dat je in ieder geval ziet dat 80% van degenen die mee hebben gedaan aan het onderzoek zeggen van ja, nee, ik heb er wel degelijk interesse in. Dat is natuurlijk positief. Ja, ik vind het opmerkelijk. Hoe zou dat kunnen eigenlijk? Nou ja, het gaat wel ergens over. Hè. Er gebeurt veel momenteel. Aan de ene kant zie je dat het Rijk ontzettend moet bezuinigen. Maar aan de andere kant zie je ook dat wij als burger steeds meer verantwoordelijkheid naar ons toegeschoven krijgen. Of we dat nou willen of niet. En dat is de afgelopen maanden, zou je kunnen zeggen, heel veel in de media geweest. Dus ik snap wel dat burgers zich ook wel ergens beseffen, ja, wat er in Den Haag gebeurt, dat gaat ergens over. En dat gaat mij ook aan. Dus in die zin zijn dit mooie, hoopvolle cijfers. Ja, nou, dan de cijfers van de gemeentelijke politiek. Zo'n 40% het een soort interesse. 53% is het grootste pad, dus net. Nee. Wat zeggen die cijfers jou? Ja, het eerste wat bij mij opkwam was onbekend, maar onbemind. Ik snap ook wel als de stortvloed aan informatie die over ons allemaal uitkomt, vooral gaat over ogenschijnlijk landelijke thema's. Dat het afleidt van de aandacht van de politiek, waar het gaat over bijvoorbeeld in je eigen dorp of in je eigen buurt. Dat is natuurlijk een ander bereik. Dus daar zien we dan wat minder van. Dus ik zou me kunnen voorstellen dat voor een deel daardoor veroorzaakt wordt. Plus dat de gemeente beslist over veel meer wat kleine dagdagelijkse onderwerpen dan het Rijk beslist. Het is overigens niet altijd zo. Je ziet dat bij deze verkiezingen het bijvoorbeeld ook gaat over het feit dat de jeugdzorg en ouderenzorg voor een groot deel onder verantwoordelijkheid van de gemeente komt. Ik denk dat burgers die boodschap wel begrepen hebben, maar dat toch nog steeds heel erg associëren met vraagstukken die uit Den Haag komen. Okay, nou, nog niet gelijk lokaal. Nee, dat Den Haag dat kwam echt naar Friesland de oude dagen. Want het wie een komende van landelijke kopsteken die nog even campagne vieren in Friesland. Het zit vast dat de uitslagen in Heerenveen, Ljouwert en de Frieske Marken echt van politiek Den Haag van groot belang binnen. Is dit de eerste echte graadmeter voor het kabinet Rutte? Dat is de vraag. En Hajo Bootsma die zocht het uit. Premier Rutte hier op visite bij de bouwlocatie van het Nijetsfabriek van Aware op het Heerenveen. Hij baggert door de modder en liet hem weer draaien. Dit is de zuivelindustrie, onze landbouwsector. Die behoort tot de allerbeste van de wereld. Daar zijn we heel trots op. 2 kilometer verderop in het Abel Enstra stadion komt de dream van Lodewijk Asscher uit. Ik ben lang rechtsbuiten geweest. Ik zit niet bij een rechtse partij, maar wel rechtsbuiten geweest. CDA-leider Buma maakt het in de grootste bouwput van de provincie dwaalmooi en peer lezers. Alles voor de gunst van de kiezer. Het zijn ook verkiezingen op een moment dat heel Nederland mee zal kijken. Diederik Samson is haast net uit Ljouwert voor te slaan. In haast alle stritten had hij wel persoonlijke volle trodden doorheen. Hij viert campagne, maar je nou de squaljuf. De Voepstraat van de lagere school, eerste klas.
groep 3 tegenwoordig. Tweede Kamerleden, staatssecretarissen en ministers, ze konden Noordhast net ontrinnen, zijn in de onrin naar de verkiezings van morgen. Mark Rutte wie al in de verleden weken al 3 dagen in de provincie. Zo vaak wie hij er als minister-president nog net jeder. Lijkt wel of Den Haag even stil ligt. Als je hier rondloopt op de markt, dan kom je de ene na de andere hooggeplaatste politicus tegen. Ik denk dat het belang ook voor die partijen wel onderstreept dat die verkiezingen inderdaad ergens over gaan hier. En dat het ook voor hun uitmaakt, voor hun positie, wat die uitslag hier zou zijn. En daarom zetten de landelijke partijen heeg in. Als winst, dan groeit het vertrouwen. Verliest, dan krijgt dat een flinke knauw. Is het een eerste testcase voor uw kabinet? Ja, dit zijn lokale verkiezingen. Ik geloof niet dat hier heel sterk de landelijke thema's nu domineren. Merk ik niet. Haast 200.000 Friesen kan Waardje haar stemming brengen. Nee, ik ga niet stemmen. Niet stemmen? Principieel niet. Maar uw stem is zo belangrijk. Zij die de andere stemmers gaan, letten haar net al in de glieren door de gemeentepolitiek. De uitslag in Friesland werd ook wel zien als een superpeiling voor de populariteit van het kabinet Rutte 2. De landelijke politici zeggen allemaal dat het maar lokale verkiezingen zijn. En toch zijn ze er allemaal, hè? Dat valt dan wel weer op. Het gaat om werindelingsverkiezings. De oude gemeente Boasterhem wordt opdeeld tussen Ljouwert en Jervingen. Gaston Sleert, Skastloon en Lemsloon worden de gemeente de Friese Meren. Ja, ik sta alle twee op, hoor. Ik stem sowieso op de Partij van de Arbeid. En ik hou van arbeid. Voor de Partij van de Arbeid zit er een soort op het spul. Friesland is een regere provincie. Maar landelijk jongen zit de partij er meer voor. Nou, het is moeilijk te vergelijken. Leeuwarden is totaal anders dan de rest van het land. Het is natuurlijk wel een rood bolwerk, hè? Daarom, ik wou wel zeggen, hier stemmen veel meer mensen dan gemiddeld Partij van de Arbeid. Hier doen ook andere partijen mee dan in de rest van het land. De SP doet hier bijvoorbeeld niet mee, maar lokale partijen dan weer wel. Het is heel moeilijk te vergelijken hoe dat landelijk uit zal pakken. Maar het gevoel op straat en aan de deur is wel degelijk herkenbaar, ook in de rest van het land. Het CDA roekt zijn kans. Bij deze verkiezings willen ze zitten waarom winnen. Het CDA Ljouwert neemt dus mij naar de grootste bouwput van de provincie. Het werk on de Heek. Het project kost het zo'n 150 miljoen euro en maakt ervoor zorgen dat het verkeer beter de stad in en uit gaat. Er zijn ontzettend veel Friese aannemers in aan het werk, dus het geeft veel werkgelegenheid voor de regio. Ik ben er echt trots op dat we gewoon 38 van dit soort projecten doen als wethouder infrastructuur. En daarnaast als Leeuwarden zich wil ontwikkelen, werkgelegenheid wil blijven bieden, de rijksdiensten, grote bedrijven, ja, dan moeten we gewoon goed bereikbaar zijn. Als Ljouwert goed bereikbaar is, lukt dat bedrouwen aan. En die moeten dan weer zorgen voor werkgelegenheid. Het economisch vooruitzicht voor Friesland en de rest is nog heel tijd net best. Het drama eigenlijk op dit moment in Nederland, het grote sociale drama, is dat de werkloosheid het komend jaar toeneemt. In heel Europa daalt die, maar aan Nederland neemt die toe. En dat moeten we niet laten gebeuren. Dat kan anders en dat moet ook anders. Werk is dan ook een wichtig thema bij deze verkiezings. Ik merk toch wel dat de crisis hier in Friesland behoorlijk hard heeft toegeslagen. En dat met name werkgelegenheid bij veel mensen een item is. Het is een thema voor heel Nederland. Mensen zijn heel trots dat ze een baan hebben, maar zijn bezorgd om die kwijt te raken. Ze zien dat hun kinderen moeite hebben werk te vinden. Ja, dat is natuurlijk het item voor iedereen. Het is verkiezingstijd en dus let premier Rutte goed op zijn imago. Hij liet hem graag filmen bij de Nijetsiersfabriek op het Jervingen. Daar wil hij graag stoer oorkomen. Maar zelfs als premier kan net op zijn Rijn. Een oorwichtig punt bij deze verkiezings: decentralisatie. Friese gemeenten krijgen er een soort extra werk bij. Jeugdzorg en de help om mensen met een handicap. Taken die Den Haag bij de gemeenten over de schutting smiet. Dat men in Den Haag wil voorschrijven hoe men hier in Friesland het moet doen. Wat heel erg gebeurt in Den Haag is dat VVD en PvdA het samen dicht regelen. Dus we krijgen wel de verantwoordelijkheid, maar we krijgen niet de vrijheid om het te doen zoals we graag willen. Wat stemt Friesland morgen? Dat blijft de grote vraag. De PVV en de SP doen in Friesland net mee aan de verkiezings. De verwachting is dat met name de lokale partijen hiervan profiteren. Het hierop in oerzetten van de uitslag naar een landelijk beeld is dan ook net goed mogelijk. Ja, prachtige beelden van Rutte die dan net een paraplu op hem hebben. Wat is dat voor
politiek verhaal? Geen idee. Misschien voor de regen en zijn kapsel, maar nee, ik heb geen idee. Of het stoere beeld uit Hajo kreeg. Hij wil net Bob aan hem hebben. Hij wil die echt een stoere premier. Ja, bij de camera erbij. Maar goed, als premier moet je dan toch wel een beetje in je achterhoofd houden dat er ook microfoons in de buurt zijn, denk ik. Maar, Nou, laten we het even dadelijk maar even hoe hebben. Ik hoor het imago van hem en het betrouwen vooral. Daar heb ik cijfers van. Het blijkt dus uit die enquête van het Eén Vandaag opiniepanel dat 81% net een soort betrouwen had in het kabinet. De Winek-cijfers hoe Rutte, dat zeg ik net, hoe Rutte zeg ik net goed uit, 81%. En wat ook opvalt is, als de PVV mooi die hier, dan is 26% stemt op die partij. Ja. Nee, het werd in de reportage ook al gezegd, je kan het beeld niet 1 op 1 vertalen naar Friesland toe. Wat je in de landelijke peilingen ziet bijvoorbeeld. Maar je ziet natuurlijk in de landelijke peilingen ook wel dat het kabinet gewoon niet veel vertrouwen geniet. Dat is ergens ook wel logisch, natuurlijk ontzettend veel. Maar is 81%? Is veel, hè? Dat is een soort. Is dat echt het dieptepunt wat je brikken kennen als kabinet? Nou ja, kijk, politici zeggen dan heel graag van het zijn maar peilingen. En de echte peiling komt bij de stembus. Nou ja, die is dus morgen. Maar dit is natuurlijk niet leuk als kabinet. Ik snap het wel, want er komt natuurlijk ontzettend veel aan moeilijke maatregelen ook op ons af. En daarbij opgeteld een kabinet wat toch al een jaar nodig heeft gehad om ook zijn eigen stabiliteit goed te organiseren. Nou, onlangs met het tussenakkoord is dat wel goed gekomen. Maar ik kan me wel voorstellen dat het een rommelig beeld op kiezers heeft gegeven. En dat zie je in dit soort percentages. Ja, jou dat dan ook gewoon die PVV, 20% als ze mooi dien hier, dat hebben ze dus net die hier op de PVV stemt. Ja. Jou dat ook een soort van tjinloert doen? Ja, ik denk het wel. Ik vind het zelf wel opvallend, omdat je bij de vorige verkiezing hier in Friesland, bij Provinciale Staten, natuurlijk ook wel een PVV zag landelijk die hoog in de peilingen stond. Maar uiteindelijk in zetelaantal hier in Provinciale Staten, in ieder geval daarbij achterbleef. Dit zijn percentages die nog wel hoger zijn dan wat je landelijk zo wel eens ziet. Wat is het ook bijzonder voor het gebied? Want we zagen toen bij de provinciale verkiezing dat de PVV's op een hele oren gemeenten zitten te stemmen. Ja. En nu komen ze hierbij. Ja, nee, klopt. Ik denk dat dat een soort tegengeluid is wat je zo langzamerhand wat breder in de samenleving ziet. Nou, dat schommelt ook steeds een beetje rond dit percentage. Dus in die zin vind ik het niet opvallend. Maar bevestigt het wel iets wat we ook landelijk zien. Ja, een soort tegenbeweging. Dat uitzicht dan hierin bijvoorbeeld de PVV. En wanneer kunnen ze dit dan, die kind de PVV decisief is dan eens een keer te gelden maken? Ja, dat is lastig. Want te gelden maken betekent ook dat je moet deelnemen aan bijvoorbeeld een coalitie. En daartoe zijn ze niet tot nog toe nog niet bereid geweest. Dus dat is afwachten. Wat is dat een domme zetwest om nou net maar te wanneer het is gemeente Rien? Nou, hangt vanaf welke strategie je volgt. Ik denk, kijk, overal vanuit een nieuwe partij, overal tegelijkertijd mee gaan doen, betekent natuurlijk ook ontzettend veel voor je partijorganisatie. We hebben bijvoorbeeld bij de LPF gezien wat voor gerommel dat ook in zo'n vereniging kan veroorzaken. Dus ik denk dat dat de overweging is om niet mee te doen. Maar goed, deze cijfers laten in ieder geval zien dat ze in potentie wel een partij van belang zouden kunnen zijn als ze meedoen. Oké, maar dat moeten we dan afwachten de volgende keer dat er weer verkiezingen binnen. Ja, waar draait het om? Die vraag hebben we ook meestal van. En een keer weg naar het verhaal wat eruit komt. Dan zien we dat 60% zei dat de lokale thema's de terugslag jouwen bij het stemmen. En vervolgens, de keer we aansval even hebben hoe die top 3 van belangrijkste thema's is die 60%. Toch die lokale thema's. Ja. Dat zou je niet net verwachten, maar al die kopstikken erbij. Nee, en ook niet gezien de percentages die we net besproken hebben. Maar op zichzelf... De wijze waarop ze geïnteresseerd binnen. Precies, ja. Dus ik snap, maar ik vind het wel een mooie percentage. Want het gaat inderdaad over lokale thema's. En dat is die jeugdzorg? Bijvoorbeeld. Kijk, ik snap wel als kiezer, ook ik heb daar wel eens moeite mee. Omdat je ziet natuurlijk nu een beweging van landelijke politiek en vraagstukken die tot voor kort in Den Haag werden geregeld en die nu naar de gemeente gaan. Bijvoorbeeld ouderenzorg, jeugdzorg. Dat zijn thema's die wel heel wezenlijk zijn. Dus ik snap ook wel dat er een bepaalde beweging zit van wat gebeurt er in Den Haag en wat gebeurt er in je eigen gemeente. Dus in die zin zou ik zeggen, dat percentage past daar ook wel bij. Ja, maar toch is het opvallend dat je dan sjuggen naar de top 3 van de belangrijkste lokale thema's. 23% onpak van criminaliteit, 28% economie en werkgelegenheid en 27% de lokale belastings. Ja, dat zijn percentages die we eigenlijk altijd belangrijk vinden bij lokale verkiezingen.
En nou zeker die tweede, economie en werkgelegenheid, zeker in Friesland, die kan ik me goed voorstellen ook. Ik bedoel, nou, we voelen die klap met z'n allen hier. En kijk, aan de ene kant horen we bijvoorbeeld uit Den Haag van ja, de crisis is wat voorbij en zo. Nou, dat merken we hier met z'n allen nog niet zo. Nee. Dus dat een belangrijk onderwerp is, nou ja, dat snap ik wel. En dus in die zin is dat ook gewoon een beetje traditie. En het past ook wel bij, en dat vind ik dan wel weer mooi om te zien, dat past ook wel een beetje bij nou ja, waar de gemeente zich onder andere mee bezighoudt. Dat is inderdaad lokaal veiligheidsbeleid, dat is economie en werkgelegenheid. Ja, en inderdaad lokale besteding. En ja, daar gaat de gemeente ook over. Dus in die zin zie je hier in deze percentages toch ook wel een volwassen kiezer. Oké, dat is de conclusie. Want morgen zit je zelf op het stembureau in Techem. Ja. Wat is je rol daar, Craig? Ik ben de voorzitter van het stembureau. En dus, zelf ook stemmen? En zelf ook stemmen, ja. Mag zeker. ik dat vreeg je wat is het? Ja, ik moet eerlijk zeggen, dit keer, dat wil ik ook best en plein publiek zeggen, dat ik wat heb lopen twijfelen tussen de Partij van de Arbeid en GroenLinks. Maar dat wordt de Partij van de Arbeid. Okay, ja. Dus het redenblok in Leeuwen, het beeld nog even om. Naast naar mij ligt wel. Ja. Okay. Tiere dank, Ozzy. Graag gedaan. Voor deze analyse. Aanspraak ik maar Evert Fokkema en onderzoeker Gerald de Haan hoe de gevolgen van een heel tijd ouder worden. Nou een nieuwe aflevering van de subjectieve atlas van Friesland. Want deze atlas liet u op volslijn oren wijzen naar uw provincie. Zo als het wenjen op de hoogste etage van een flat. Juster gaan we wel even kennis maken met Remco Bekkema. Hij wint het op de hoogste etage van de Tjada-flat in Drachten. Ja, dan zit er gewoon elke keer maar te prutsen weer, zo. In september van dit jaar is de subjectieve atlas van Friesland uitgebracht. Op ontruin van kunstwerk binnen mij farmjouwers, keusners en architecten en studenten van de popacademie workshops houden. De insteek wie een originele atlas met een onverwachte blik op Friesland. Jan-Pier Brands is ook verboen aan de atlas. En hij ging op bezoek bij de bopperste bewoners van de hoogste flats van Friesland. Dan kun je heel makkelijk zeggen van ja, zo'n flat, wist wel, ja, eenheidsworst, lelijk. Wat maakt het hier in Friesland? Maar dan kun je ook naar je van, er ben ik een paar hele goede kant of succesfactoren, zeg maar, op die flats. Ja, hier is al altijd beweging, weet je wel. Een politieauto komt je del vleen, weet je wel. En dan kun je helemaal zien, oh, die gaat richting Oosterwolde of Heerenveen. En, dat... De horst wel van het oerzicht. Ja, dat is prachtig. Ja, dat is echt hartstikke mooi. Een flat is een heel duidelijk ding. Daar haast geen tuin, daar haast eigenlijk een hok. En ik net altijd grut, dus het is, de kerst het wat oersjen. En ik denk dat meestal echt een stuk rijst jouwt of zo. Weet je wel, ik ga dit in mijn plak. Remco moest wel wennen, doet er eerst in de flatkamer. Toen ik hier in het begin dus wennen, ja, dan moest de muziek net te luid waren. Want voordat we dan had politie voor de deur. En Remco had ook een aparte boom aan zijn boordvrouw. Ik kan mijn fietsers binnen. Ja, dus elke keer is deze deur dicht. Weet je zo. Nou ja, en dan is het voor mij, mijn fiets en al, ja, dan zit ik ermee en dan... Nou ja, dan is er een, ja, ik denk de buurvrouw hier verderop. En die doet het door elke keer weer dicht. En dat gaat wel jaren zo? Nou, dat is nou iets van de laatste tijd. Nou, we hadden het nou wel, nou, ik denk een jaar al zo vol. Maar dat ben wel iets ongemakken. Remco is verder wel tevreden. Ja, het is ook wel leuk om hier naar beneden te zien. En spuugst je wel eens naar beneden? Oh ja, makkelijk. Bolsward is eigenlijk de lieds van flats. Ik weet ook niet precies waarom ze dat misschien om een soort zinweg in snits of zo. Of misschien als het van de Auslandiekomst is de eerste grutte plak west in onkomst. Als het van Amsterdam komt, dus misschien een beetje had het daar wat mee te krijgen of zo. Maar die mensen die wenen er heel graag. Ik hoorde iemand lopen op de galerij en dan ging ik kijken. Ik denk, hé, wie loopt daar? Dat is een onbekende stap. Ja, ik hou dat altijd een beetje in de gaten, want ik heb hier nogal wat voor waarde hangen natuurlijk. En toen kwam hij op mij af en ik zei, goh, ik moet even wat foto's maken, heb je er bezwaar tegen? En ik zeg al een plaatsje hing hier van, er is hier het grootste fluitenmuseum ter wereld. Dus ik dacht, misschien dat die man wel. En dat wie hem dus ook. Bernard Visser had meer dan 1200 fluiten op zijn flat. Morgen liet er dus een fluit van 500 van Christus jaren. Ja, dat wil je net missen, denk ik. Oer het zien hier is 1 op de 4 Friezen ouder als 64 jaar. Deze grieze babyboom tsunami wordt een van de grootste medische uitdagingen van de toekomst. Want de senior van nou is net meer de bejaarde van jettiets. Maar help van de winskip worden ze heel tijd ouder, maar het leeft wel op een zoene wijze.
En als directeur van het Adrijnsterhoes weet Evert Fokkema daar alles van. Ik aan tafel Gerald de Haan. Hij is directeur van het Europees Onderzoeksinstituut voor de Biologie van Veroudering ERIBA in Grijns. Dat is een hele moeilijke vol. Welkom heren om te praten over de mogelijkheden in de toekomst om toch ouder te worden. Ik wil graag voortdurend even mee op beginnen om te zien naar een principes over Alzheimer. Ja. Op dit stuit in Friesland, we kunnen er even vastzetten, want we zeggen nou dat in 2013, je zegt de cijfers, dat er nou een liedse al 1000 mensen in Friesland Alzheimer hebben. En de prognose is in 2040 een verdubbeling daarvan. Nou, maar mij uitlezen hoe dat kan. Nou, ik denk dat er in 2040 een berg mensen zijn die volle ouder binnen dan nog. Dus sinds de oude 150 jaar werden mensen steeds ouder. En dat is nog net aan het overvlakken. Dus er komen simpelweg meer mensen bij die oud binnen worden. En Alzheimer in het bijzonder is natuurlijk een ziekte die net vaak voorkomt bij jonge mensen, maar juist bij oude mensen. Dus als meer oude mensen krijgt, dan krijg je eigenlijk automatisch meer mensen met Alzheimer. Ja, maar klopt het ook? Ik er wel van. Dat vreeg me, want ik zeg de cijfers van mensen die jonger binnen en Alzheimer krijgen, die wordt ik steeds groter. Dat verbaasde mij. Dat er op dit moment in Nederland landelijk zo'n 10.000 mensen binnen tussen de 30 en de 60 die het hebben. En dat het aantal extra groeit. Dat vind ik wel een hele frappante ontwikkeling. Want is het zo dat Alzheimer aan dit soort zaken, nummer 1 wordt of nummer 2 in ieder geval grusten, omdat die orenziekten zoals kankerbiekelies beter te genezen binnen in 2040? Ja, dat is natuurlijk moeilijk te voorspellen, maar in kankeronderzoek zeker. Er zijn wel de oren 10, 20, 30 jaar trobraken west. Sommige vormen van kanker zijn heel goed te genezen, of in ieder geval kan je heel oud mee worden. En bij Alzheimer is dat minder het geval geweest. Ja, en daar ben je nou mee aan de gang. We kunnen even nog een filmpje zien. Maak het door de NOS. Het onderzoek wat je hem door ingrees. Ja. Dit zijn C. elegansen. Honderden minuscule wormpjes van amper 1000 cellen. Ze spelen de hoofdrol in een van de belangrijkste onderzoeken die nu al door ERIBA worden uitgevoerd. We willen eigenlijk weten, hoe komt het dat als je ouder wordt, dat je een grotere kans hebt om Alzheimer of Parkinson of vergelijkbare ziektes te krijgen. En het is bekend dat het te maken heeft met plakkerige eiwitten die zich opstapelen in de hersenen van patiënten. En die plakkerige eiwitten veroorzaken op een of andere manier dat die cellen niet meer goed functioneren en doodgaan uiteindelijk. Maar hoe dat gebeurt is nog steeds onduidelijk. En dat proberen we te onderzoeken met die wormen. Gezonde oude wormpjes zijn erg bewegelijk. Maar wormpjes met een soort van Alzheimer zien er heel anders uit en bewegen veel trager. Het nieuwe instituut heeft nu een gen ontdekt dat die aftakeling aanstuurt. Wormen waarbij dat gen wordt uitgeschakeld blijven veel langer vitaal. We hebben correct de cijfers schrikken. In 2040 een soort mensen die sharen on Alzheimer. Hoe belangrijk is het nou dat er in rap tempo dit medicijn ontwikkeld wordt? Nou, dit is net een medicijn, maar wat we gaan, dus Ellen Nollen, deze onderzoekster, wat die dienen had een gen voeren die Alzheimer eigenlijk in wiermen, dus 4 wij voor mensen, maar in wiermen vertraagt. Ja. Dus in wiermen kerst een soort Alzheimer-achtige symptomen oproepen. Die beestjes leven dan volle kwatter dan normaal en bewegen heel moeilijk. En de reden waarom dat is eigenlijk precies hetzelfde als in mensen. Dat zijn eiwitten die op een kwartje zitten en klonteringen vormen in zenuwcellen in deze wiermen. En je had een gen voeren dat voorkomt eigenlijk. Dus, en wat maak je dan om die gen bij u te schakelen? Ja, bij u is dat net het waan. Het zou technisch misschien wel kennen, maar ethisch net verantwoord. Wie genetische manipulatie van mensen steeds maar is net noodzakelijkerwijs iets wat we snel kennen waan. Maar het betekent wel dat het kan. En dus omdat we weten dat het kan, zie ik het Ellen uit hoe dat precies werkt. En is het heel denkbaar dat er moleculen binnen die precies hetzelfde uiteindelijk gaan dan wat dit gen doet. En daar moet een medicijn voor ontwikkeld worden om dat dan het kan een medicijn wezen of het kan stoffen wezen die net noodzakelijkerwijs een medicijn zijn, maar bijvoorbeeld in voedingsstoffen zitten. Dus dat er bepaalde dingen die tot die neemt net noodzakelijkerwijs als de ziekte al hast. Maar misschien het voorkomen van ziekten, we weten eigenlijk heel weinig waarom mensen Alzheimer krijgen. Zeker jonge mensen. Hij is heel nieuwsgierig, want ik denk dat inderdaad, hij had altijd de neiging om het te vertalen in medicijn. Hè? En ik heb er wel eens wat in verdiepen, maar bijvoorbeeld op jongere leeftijd bleek dat vooral voedingspatronen heel erg invloed had. Of dat mensen lang actief binnen goed sliepen. Ja, ik geloof kiwis, walnoten, dat soort stolieten. Dat soort zaken. En dat kan het natuurlijk, ik stiep je net elke
schade aan ons lichaam is altijd mijn medicine te redden. Maar dat is het invloeden. Ben wel heel erg nieuwsgierig. Want landelijk bezongen hebben we het in die 2040 al 400.000 mensen die aan Alzheimer lijden. Had mij de wetenschap van nou. Ja, want Jos zorgt het alle dagen om je heen. Op het werk, andere mensen die dus heel iets minder worden en daar ik onvestiëren. Wat zou dit, nou een medicijn of in ieder geval een wijze van leven, wat zou dat budgetten voor de zwaar die jou nou jouwen en ik voor het leven van mensen überhaupt? Nou ja, ik wil net pessimistisch dwaan, maar ik weet zeker dat zij klaar binnen mij het onderzoek dat ik die baan al net meer heb. Dus dat is in ieder geval wel duidelijk. Ik denk wel dat er een heel soort op je oud komt. Hè? Want ik bedoel, onderzoek heb ik wel begrepen, dat kan soms heel snel in je, maar kan ik heel lang door je. Maar concreet, als je ouder wordt, toch dat je die Alzheimer hebt krijgen? Ja, nee, maar dat lijkt me prima. Maar dat lijkt me voor elke slimme ziekte in het leven dat je jong bent. Dat het natuurlijk fantastisch is hoe dat er gewoon iets uitsluiten wordt. Want Alzheimer is natuurlijk voor de mensen zelf, maar absoluut voor een omjouwing is dat een gigantisch dramatische ziekte. En ik wil net beweren dat mensen met Alzheimer net een kwalitatief goed leven herkennen. Ik denk dat dat wel mogelijk is. Maar er komt een bepaald stadium waar het van de omjouwing heel dreig is. Ja. Want je verliest ze eigenlijk tijdens het leven. Dat is eigenlijk wat Alzheimer doet. En dat maakt het zo'n vreselijke ziekte. Ja. Had je nou dit broekelkoen en kanker is onder controle en nog volle meer ziekten binnen onder controle. Wat is dan de grens van uw menselijke leven nog? Want hoe oud kunnen wij worden? Wat is jouw verwachting? Iedereen die dat weet. Er is een jongetje, zo'n jongen, een vrouw overleden in Frankrijk. Die wie toen 122 en een beetje. Dat is de oudste. En die hier geen Alzheimer? Nee, die wie uiteindelijk vrij gezongen. En dat is natuurlijk vaak bij mensen die dan heel oud worden. Sommige van die mensen die echt extreem oud worden, die zijn relatief lang gezongen. Dus het is heel moeilijk te voorspellen. In haar familie. En wat is het geheim nou? Ja, want dat dus in haar geval is het geheim, weten we net. Zoals wien drinken? Helpt wel. Net roken. Dus als het 100 of ouder is roken net een goed idee. Dus dat is duidelijk iets wat de boel verspoedigd heeft. Maar in haar situatie, wie echt haar generatie en de generatie voor haar, in die familie, waren al exceptioneel oud. Dus dat is waarschijnlijk toch iets genetisch aan de hand geweest, dat op een bepaalde manier bij de meesten heel resistent best in allerlei ziektebeelden. Nieuwsgierig dus. We moeten helaas aanronden, maar we kunnen nog wel een paar tips voor de mensen thuis. We hier krek al eventjes hoe het zoenen eten. Wat kunnen we nog meer doen om? Net roken. Net smoken? Dat ging je al. Nou, in ieder geval zwaar, ja, dat ken ik al. Maar goed, ik drink toch wel wat vaak lezen per dag. Maar aan de andere kant denk ik zwaar voor goede zorg voor mensen die wel Alzheimer hebben en daar goed toe denken. Ja, want je zou het krijgen als dat medicijn ontdekt is, dan zit ik dan even op in plak. Waar weet? Nee, maar dan helpt het van mezelf. Ja, het leven vol verrassingen. Heren Tier, dank om je meer uitlezen hoe te Jan en het eeuwige leven, daar maar we dus nog heel lang op wachten. Dit wie bent, morgen ben we er weer en ik wens je nog een hele noffe verder.